Bonjour! Nou, ik sta hier in de schuur bij de voorraadkast en ik heb in oktober witte kool geoogst en dan ben ik aan het experimenteren gegaan met bewaren van witte kool. En het is nu eind januari en Sander die wil bami maken met witte kool. Dus ja, nou maar eens kijken of die er nog een beetje uitziet. Leuk dat je kijkt. Ik ben Helene. Sinds juli 2018 delen Sander en ik onze ervaringen vanuit de Corrèze in Frankrijk met het ombouwen van een Franse stoel tot woonhuis. Zelfvoorzienend leven en off-grid elektriciteit. Oh ja, en natuurlijk de Frankrijk Experience. En uiteraard gaat niks zoals gepland. Zo. Ik heb ook nog een andere kool. Heb ik op een andere manier geprobeerd te conserveren. Dat zal ik ze ook laten zien. Zo. Ja, het is best een flinke jongen. Dan moet ik de buitenste bladeren eraf halen. Kijk of er nog wat van wordt. Kijk, nou, dan komt toch wel een mooi kooltje tevoorschijn. Ja. Niet helemaal. Maar daar kan je nog wel wat uithalen, denk ik. Ik denk dat Sander hier nog wel, in ieder geval van een deel, dat hij daar nog wel, dat het nog wel door de bami heen kan. Kijk, nou is hij helemaal, dat kan je je toch niet voorstellen. In oktober geoogst. En nu is het de 22e januari. Het is trouwens best een mooie dag. Kijk wel even naar die andere kool, die andere methode. Moet je de kool ingraven. Maar ja, die grond die is gewoon hartstikke bevroren, dus daar kan ik nog niks mee. Maar daar gaan we binnenkort maar eens naar kijken hoe die eruit ziet. Ik ben heel benieuwd. Nou, dit is dan geworden de kool. Ja, meestal herken je daar niet zoveel van terug in de bami, maar ja, je ziet het wel, hè, hier. Zo. En dan hebben we er ook nog lekker pindasaus bij. Met pindakaas uit Nederland, want dat is de enige echte natuurlijk. Komkommertjes in het zuur. En worteltjes in het zuur. Geoogst in juli. Hoe ziet jouw bord eruit, Sander? Nou, dat ziet er weer lekker uit hoor.